Na analyse van de ambtsberichten en andere stukken is de conclusie van het Hof ook dat niet aannemelijk is geworden dat de minister of ministerie voor 10 september 2014 betrokken is geweest bij of invloed heeft uitgeoefend op de beslissing tot vervolging. Voor de stelling van de verdediging dat de minister materieel een aanwijzing tot vervolging heeft gegeven, althans dat hij of het ministerie zich actief bemoeid heeft met de beslissing tot vervolging, of deze op oneigenlijke wijze heeft getracht te beïnvloeden, heeft het Hof geen steun gevonden in het dossier. Daarbij dient bedacht te worden dat de uiteindelijke beslissing om te gaan vervolgen door de behandelende officieren van justitie is genomen. Niet aannemelijk is geworden dat zij bij het nemen van de beslissing tot vervolging direct of indirect beïnvloed zijn door de minister of ministerie. Overigens is van onjuiste voorlichting van het Hof of de rechtbank door het Openbaar Ministerie evenmin gebleken. Naar het oordeel van het Hof volgt uit het dossier evenmin dat na 10 september 2014 sprake is geweest van inmenging van de minister bij de beslissing tot voortzetting van de vervolging. Dan de betrokkenheid van de minister en of ambtenaren bij de strafzaak. Volgens de verdediging is niet alleen sprake geweest van bemoeienis van de minister, maar ook van politiek-ambtelijke interventie met de bedoeling om te komen tot een veroordeling in deze strafzaak. Het Hof deelt die conclusie niet. Uit de overgelegde stukken blijkt dat er na 10 september, dus nadat het Openbaar Ministerie al had besloten om de verdachte te gaan vervolgen, overleg heeft plaatsgevonden en e-mailcorrespondentie is gevoerd tussen ambtenaren van het ministerie en ambtenaren van het Openbaar Ministerie. Maar daaruit is niet aannemelijk geworden dat sprake is geweest van een structurele politiek-ambtelijke beïnvloeding van het strafproces tegen de verdachte. Dat geldt ook voor zover het Openbaar Ministerie met het naar buiten brengen van de vervolgingsbeslissing zou hebben gewacht tot een politiek opportun of juridisch strategisch moment. Het Openbaar Ministerie heeft er herhaaldelijk op gewezen dat de zaaksofficieren van justitie zelfstandig tot vervolging besloten hebben en ook dat zij de keuze hebben gemaakt voor welke feiten vervolgd zou gaan worden. Het Hof is van oordeel dat de verdediging in de vele stukken die zij heeft overgelegd en door het horen van getuigen niet aannemelijk heeft weten te maken dat dit niet het geval is geweest. Het standpunt van de verdediging over de onjuiste voorlichting van het Hof op dit punt wordt door het Hof niet gedeeld. Dit leidt tot de volgende conclusie voor wat betreft dit gedeelte. Al het voorgaande, ook in onderlinge samenhang bezien, leidt ertoe dat een situatie van politieke bemoeienis, die schending van de beginselen van de goede procesorde oplevert, niet aannemelijk is geworden. Evenmin is aannemelijk geworden dat het Openbaar Ministerie bewust onwaarheden verklaart of dat anderszins sprake is geweest van schending van het recht van de verdachte op een eerlijk proces als bedoeld in artikel 6 van het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens. Het verweer dat dit een politiek proces is en dat het OM, Openbaar Ministerie, daarom niet ontvankelijk is in de vervolging van de verdachte, wordt dan ook verworpen. De verdediging heeft nog meer redenen aangevoerd waarom het Openbaar Ministerie geen vervolgingsrecht zou hebben. Het gaat om schending van verschillende beginselen, zoals dat van het verbod op détournement de pouvoir, dan wel political question doctrine, het gelijkheidsbeginsel of het beginsel van non-willekeur, het lex certa beginsel en het vertrouwensbeginsel. Het Hof is van orde dat niet in strijd met deze beginselen is gehandeld en in het arrest wordt per beginsel besproken waarom. Ik bespreek hier één, de andere kunt u nalezen in het arrest. En degene die ik nu zal bespreken betreft de schending van het beginsel van non-willekeur, dan wel gelijkheidsbeginsel, omdat andere politici niet zouden worden vervolgd voor door hen gedane uitlatingen. Voor wat betreft de gestelde schending van het beginsel van non-willekeur, dan wel het gelijkheidsbeginsel, omdat andere politici niet zouden worden vervolgd voor door hen gedane uitlatingen, geldt het volgende. Het gaat in die gevallen, net als in deze zaak, om politici die uitspraken doen over maatschappelijke kwesties die onderwerp zijn van actueel publiek debat. Maar dat maakt nog niet dat het soortgelijke gevallen zijn. Het betreft immers uitlatingen die in andere bewoordingen zijn gedaan en onder andere omstandigheden. Het Hof is dan ook van oordeel dat die uitlatingen niet op één lijn met de aan de verdachte verweten uitlatingen moeten worden gesteld.
Er is dan ook geen sprake van soortgelijke gevallen, zodat reeds daarom van schending van het gelijkheidsbeginsel of van willekeur geen sprake kan zijn. Daarmee is ook geen sprake van een zodanige aparte onevenredigheid van de vervolgingsbeslissing dat verdere vervolging van de verdachte onverenigbaar moet worden geacht met het verbod op willekeur. Tot slot heeft het Hof het beroep van de verdediging op de Karman-jurisprudentie en het bepaalde in artikel 359a van het Wetboek van Strafvordering verworpen en afwijzend beslist op de nog openstaande verzoeken. Dan komen we nu toe aan de beoordelingen van de uitlatingen waar het in dit proces om draait. In het arrest geeft het Hof nog eens een weergave van de feiten. Ik veronderstel die bij u bekend en anders kunt u deze nalezen in het arrest. Voor nu roep ik in herinnering op dat de verdachte op 12 maart 2014 samen met een aantal Haagse PVV-medewerkers een bezoek bracht aan de Haagse Markt in het stadsdeel Loosduin in Den Haag. De verdachte ging daar tijdens het flyeren in gesprek met diverse mensen op de markt en gaf een kort interview aan een reporter van de NOS. Tijdens dit interview deed de verdachte onder andere de volgende uitspraak. Belangrijkste is toch voor de mensen hier op de markt, de Hagenaars, Hagenezen en Scheveningers, zoals Leon dat altijd netjes en terecht noemt. Voor die mensen doen we het nu. Die stemmen nu op een veiliger en socialer en in ieder geval een stad met minder lasten en als het even kan ook wat minder Marokkanen. Deze uitspraak is die avond uitgezonden in het NOS-journaal. In de avond van woensdag 19 maart 2014 hield de PVV een partijbijeenkomst naar aanleiding van binnenkomende uitslagen van de gemeenteraadsverkiezingen. De verdachte was daar als partijleider en sprak het aanwezige publiek toe. Deze toespraak is die avond uitgezonden op de Nederlandse televisie. De verdachte zei in zijn toespraak onder meer het volgende. Maar voordat ik ga, zou ik van iedereen hier een antwoord willen hebben op de volgende drie vragen. Drie vragen. De eerste vraag aan het publiek was, willen jullie meer of minder Europese Unie? En de tweede, willen jullie meer of minder Partij van de Arbeid? En de derde vraag is, en ik mag het eigenlijk niet zeggen, want er wordt aangifte tegen gedaan, en misschien zijn er zelfs D66-officieren die het in het proces aandoen, maar de vrijheid van meningsuiting is een groot goed. En we hebben niets gezegd wat niet mag. We hebben niets gezegd wat niet klopt. Dus ik vraag aan jullie, willen jullie in deze stad en in Nederland meer of minder Marokkanen? Hierop riep het publiek meermalen minder en er werd geklapt. Hierna eindigde de verdachte zijn toespraak met de woorden, nou dan gaan we dat regelen. Eerst zal ik uiteens het algemeen juridisch kader inzetten van deze strafzaak is of de verdachte met deze uitlatingen te ver is gegaan en in strijd met de wet heeft gehandeld. Het gaat dan om de artikelen 137c groepsbelediging en 137d aanzetten tot discriminatie of tot haat van het wetboek van strafrecht en artikel 10 van het Europees verdrag tot bescherming van de rechten van de mens, de vrijheid van meningsuiting. Het Hof zal nu eerst nog een enkel woord wijden aan het begrip ras, zoals dat in de artikel 137c en 137d van het wetboek van strafrecht en in de telastlegging voorkomt. Het begrip ras in deze artikelen is gebaseerd op het internationaal verdrag in zaken de uitbanning van alle vormen van rassendiscriminatie. Daarin wordt naast ras ook genoemd huidskleur, afkomst of nationale of etnische afstamming. In de jurisprudentie van de Hoge Raad wordt ook uitgegaan van deze opvatting. Dat is dus ruimer dan wat in normale spraakgebruik onder ras wordt verstaan. Het Hof is van oordeel dat de door verdachte gebruikte term Marokkanen verwijst naar de in het IVUR opgenomen kenmerken afkomst, nationale afstamming of etnische afstamming en derhalve anders dan de verdediging heeft betoogd valt onder het begrip ras als bedoeld in de artikel 137c en 137d van het wetboek van strafrecht. Het Hof volgt daarmee niet het standpunt van de verdachte dat hij alleen maar heeft gesproken over personen met een Marokkaanse nationaliteit als aanduiding van het staatsburgerschap van Marokko. Dan zal ik nu overgaan tot de beoordeling hoe het Hof denkt over de uitlatingen die zijn gedaan op 19 maart en 12 maart. Het eerste feit op de telastlegging is de beoordeling over de uitlating van 19 maart. Het Hof dient te beoordelen of die uitlating, want zo is het telastgelegd, beledigend is.
Een uitlating kan als beledigend worden beschouwd wanneer ze de strekking heeft een ander bij het publiek in een ongunstig daglicht te stellen en hem aan te randen in zijn eer en goede naam. Voor groepsbelediging moet het gaan om het aantasten van de eigenwaarde of het in discrediet brengen van een groep, in dit geval om de enkele reden dat die van een bepaald ras is. Het oordeel dat sprake is van een uitlating die de strekking heeft een ander aan te randen in zijn eer en goede naam, zal bij woorden waarvan het gebruik op zichzelf in het algemeen niet beledigend is, afhangen van de context waarin de uitlating is gedaan. Zo kan de context maken dat een uitlating die objectief niet zonder meer als beledigend geldt, toch als zodanig wordt aangemerkt. In dit geval is het Hof van Oordeel dat de bewoordingen minder Marokkanen op zichzelf beschouwd niet zonder meer als beledigend kunnen worden aangemerkt. Het gaat echter niet enkel om deze twee woorden, maar om de bewoordingen in hun context en de uitlating als geheel. Beziet men deze al dus, dan hebben zij de strekking om alle inwoners van Nederland met een Marokkaanse achtergrond in discrediet te brengen, op de enkele grond dat ze tot deze bevolkingsgroep behoren. De uitlating treft immers de gehele Marokkaanse bevolkingsgroep in Nederland, dus zonder dat daarin een onderscheid wordt gemaakt naar de gedragskenmerken van bepaalde deelgroepen. Daarmee heeft de verdachte deze groep collectief getroffen in het geheel hetgeen voor die groep kenmerkend is, namelijk haar Marokkaanse afkomst of afstamming. Aldus heeft de verdachte de eigenwaarde aangetast van een groep mensen wegens hun ras en heeft hij geen respect getoond voor de eer en goede naam van die groep. Daarmee staat voor het Hof naar objectieve maatstaven het beledigende karakter van die uitlating vast. Vervolgens dient het Hof te beoordelen of de uitlating is gedaan in een bepaalde context en of die context dat beledigende karakter kan wegnemen. Uit de jurisprudentie van de Hoge Raad volgt dat de context waarin een uitlating is gedaan het beledigende karakter van de uitlating weg kan nemen, bijvoorbeeld indien de uitlating een bijdrage kan leveren aan het publiek debat. Hoe oordeelt het Hof daarover in deze zaak? De verdachte heeft voorafgaand aan de partijbijeenkomst op 19 maart 2014 diverse keren, zowel in interviews naar aanleiding van zijn uitlating op de markt op 12 maart 2014, als tijdens een verkiezingsdebat op 18 maart 2014, het grote aantal bij strafbare feiten betrokken Marokkanen in Nederland en hun oververtegenwoordiging in de criminaliteit aan de kaak gesteld. Hij heeft die aantallen toen telkens voorzien van aantallen of percentages en gesteld dat zijn partij eraan zou bijdragen het gevoel van veiligheid in Nederland te vergroten. Daarbij verwees de verdachte herhaaldelijk naar de drie speerpunten van het immigratiebeleid in het verkiezingsprogramma van de PVV. Te weten het tegengaan van verdere immigratie, bevorderen van vrijwillige remigratie van mensen met een dubbele nationaliteit en het uitzetten van criminelen met een niet-Nederlandse nationaliteit, waaronder dus ook in Nederland wonende criminele Marokkanen. In dit licht is met betrekking tot de uitlating op 19 maart 2014, waarbij de verdachte als partijleider van de PVV op de avond van de verkiezingsuitslag het aanwezige publiek toesprak, naar het oordeel van het Hof sprake van een partijpolitieke context waarbinnen de uitlating een bijdrage kan leveren aan het publiek debat en die het beledigde karakter van de uitlating zou kunnen wegnemen. Ook in het kader van het publiek debat is het recht op vrijheid van meningsuiting echter niet onbeperkt. Met name dient bezien te worden of de uitlating in dat verband niet onnodig grievend is. Bij die beoordeling dient, indien het gaat om een uitlating door een politicus in het kader van het publiek debat, het politieke debat daaronder begrepen, onder oog te worden gezien, enerzijds het belang dat de betreffende politicus daadwerkelijk in staat moet zijn om zaken van algemeen belang aan de orde te stellen, ook als zijn uitlatingen kunnen kwetsen, chockeren of verontrusten, maar anderzijds ook de verantwoordelijkheid die politicus in politiek maatschappelijke debat draagt om te voorkomen dat hij uitlatingen verspreidt die strijdig zijn met de wet of met de grondbeginselen van de democratische rechtsstaat.
Uitlatingen mogen provocerend zijn. Echter mogen zij bepaalde grenzen niet overschrijden. Vooral waar het gaat om het respect voor de eer en goede naam en de rechten van anderen. De ruime uitingsvrijheid ontbreekt in het bijzonder bij het belasteren van minderheidsgroepen, omdat daarmee de pluriforme democratische samenleving wordt ondergraven. Verdraagzaamheid en respect voor de gelijkwaardigheid van alle mensen vormen immers het fundament van een democratische en pluriforme samenleving. Voor de vraag of de verdachte zich op 19 maart onnodig grievend heeft uitgelaten, acht het Hof de navolgende feiten en omstandigheden van belang. Voorafgaand aan de partijbijeenkomst op 19 maart 2014 in Grand Café De Tijd is de verdachte enkele keren geïnterviewd naar aanleiding van zijn uitlating op de markt op 12 maart 2014 over minder Marokkanen en is hem gevraagd wat hij daarmee nu precies bedoelde. In het interview van 13 maart 2014 is de verdachte door een reporter van RTL4 voorgehouden dat over die uitspraak van 12 maart 2014 veel ophef was ontstaan. De dag erna is de verdachte tijdens een interview op TV West erop gewezen dat hij op de Haagse Markt nogal veel beroering had veroorzaakt door te spreken over minder Marokkanen. Uit de verklaring in het dossier blijkt vervolgens dat de verdachte voorafgaand aan zijn toespraak op 19 maart 2014 met een aantal beleidsmedewerkers in zijn werkkamer heeft besproken wat er gezegd zou worden die avond en hoe dat vormgegeven zou worden. Er werd gesproken of in de speech alleen Marokkanen of criminele Marokkanen gezegd zou worden. Een van de overwegingen was om een zo sterk mogelijke speech te bedenken waarin de zaken zo scherp mogelijk zouden worden benoemd. Men wilde met de speech aansluiten bij de achterban en daarbij nieuwswaarde genereren, zodat het door de media zou worden overgenomen en uitgezonden. Er werd gesproken over het om redenen van retoriek stellen van 3 vragen aan het publiek in plaats van 1. Bij het stellen van 3 vragen ontstaat een opbouw naar de kracht van de uitspraak. Concepten voor de speech waren tijdens dat overleg al beschikbaar. De verdachte had eerder die middag reeds zijn goedkeuring gegeven aan de hem voorgelegde speechvoorstellen, waarin werd gesproken over minder Marokkanen, in plaats van bijvoorbeeld minder criminele Marokkanen. Om ervoor te zorgen dat er een juiste interactie tussen de verdachte en het publiek zou ontstaan, is een medewerker van de PVV na dit overleg de zaal ingegaan om het publiek te instrueren. De verdachte heeft vervolgens ten overstaan van het publiek en de al daar aanwezige media de speech gehouden op de wijze zoals dat was afgesproken, waarbij hij het aanwezige publiek 3 vragen heeft gesteld, waarvan de laatste was of zij in deze stad en in Nederland meer of minder Marokkanen wilden. Nadat het publiek conform tevoren gegeven instructie meermalen minder had geroepen, reageerde de verdachte met de woorden: "Nou, dan gaan we dat regelen." Gelet enerzijds op het belang van de verdachte om als politicus in het publieke debat zaken aan de orde te stellen, ook als zijn uitlatingen kunnen kwetsen, en anderzijds op de verantwoordelijkheid die de verdachte als politicus in het politieke maatschappelijke debat draagt, om te voorkomen dat hij de uitlatingen verspreidt die strijdig zijn met de wet en met de grondbeginselen van de democratische rechtsstaat, is het Hof alles afwegende van oordeel dat deze uitlating onnodig grievend is geweest. In het bijzonder neemt het Hof hierbij in aanmerking dat de verdachte de uitlating heeft gedaan ten aanzien van een minderheidsgroep in Nederland, zonder nadere uitleg, motivering of nuancering, waarbij hij zich op weldoordachte wijze met gebruikmaking van retoriek tegenover een voorbereid publiek voor het oog van de camera over deze hele groep in negatieve zin heeft uitgelaten. Terwijl hij wist dat de in die uitlating gebruikte woordingen eerder al tot ophef en beroering hadden geleid. Daarmee is de verdachte te ver gegaan. Ik bespreek nu nog 2 punten die met betrekking tot de uitlating op 19 maart 2020 voor het bewijs nog van belang zijn. Dat gaat dan over het medeplegen en de opzet. In ieder geval, het punt van de opzet is door de verdediging ook nog uitgebreid verweer gevoerd.
Maar wat medepleger betreft, het Hof acht gelet op de voorbereiding van de speech en de uitvoering daarvan bewezen dat de verdachte de uitlating deed in nauwe en bewuste samenwerking met anderen, te weten met enkele beleidsmedewerkers van de PVV en het publiek, en voorstelt de bijdrage van de verdachte aan te lastiggelegde van zodanig gewicht is geweest dat sprake is van medeplegen. Wat de opzet betreft, door de verdediging gevoerde verweer over het ontbreken van opzet op de belediging, dat verwerpt het Hof. Toen de verdachte de te lastiggelegde uitlating op 19 maart deed, welke uitlating overeenkomsten vertoonde met de uitlating van 12 maart 2014, en waarvan hij zelf aangaf dat hij het eigenlijk niet mocht zeggen, hield hij er al rekening mee dat hij voor die uitlating strafrechtelijk vervolgd zou kunnen gaan worden. Het Hof acht opzet op de belediging dan ook bewezen. De opzet op de openbaarheid. De aanwezigheid van de media kan de verdachte niet ontgaan zijn, gelet op de microfoons en de camera's. Het Hof acht tevens bewezen dat de verdachte zijn uitlating deed in het openbaar en dat hij dat wist, zoals naar het oordeel van het Hof eveneens is bewezen dat zijn opzet ook op de openbaarheid was gericht. Conclusie ten aanzien van het eerste feit is dan ook dat het Hof bewezen acht dat de verdachte zich samen met anderen met de uitlating op 19 maart 2014 schuldig heeft gemaakt aan groepsbelediging. We komen nu toe aan het tweede feit, het aanzetten tot haat en of discriminatie op 19 maart. Voor de beoordeling van de vraag of een uitlating aanzet tot haat tegen of discriminatie van mensen wegens hun ras, zoals bedoeld in artikel 137d van het Wetboek van Strafrecht, dient die uitlating niet uitsluitend op zichzelf te worden bezien, doch tevens in de gegeven omstandigheden van het geval en in het licht van mogelijke associaties die deze wekt. Daarbij staat niet de uitlating op zichzelf centraal, maar de beoogde effecten daarvan op anderen. De verdachte heeft het publiek tijdens de partijbijeenkomst op 19 maart drie vragen gesteld, waarop de antwoorden naar zijn zeggen onze partij de PVV definiëren. Met zijn reactie, nou dan gaan we dat regelen, belooft de verdachte kennelijk voor en namens zijn partij bij verkiezingswinst onder meer het ertoe te zullen leiden dat er minder Marokkanen in Nederland zullen zijn en komen. Het Hof begrijpt dat de verdachte met zijn uitlating uit was op politiek gewin. Uit het procesdossier blijkt niet dat met vernoemd partijpolitiek statement het opzet van de verdachte erop was gericht zijn publiek of anderen aan te sporen, op te roepen of te stimuleren tot haat en of discriminatie van Marokkanen, nog dat hij de aanmerkelijke kans dat het publiek of anderen daartoe zouden worden bewogen desbewust heeft aanvaard. De enkele omstandigheid dat de uitlating beledigend is, doet aan het vooraanstaande niet af. Nu bij belediging de uitlating zelf centraal staat en bij aanzetten tot, gaat om de beoogde effecten daarvan op anderen. Evenmin blijkt uit het procesdossier dat het voorwaardelijk opzet van de verdachte gericht is geweest op de associaties, consequenties als het gedwongen uitzetten en deporteren van Marokkanen, die enkele aangevers aan de door verdachte gedane uitlating menen te kunnen verbinden, wat daar verder ook van zei. Gelet op het voorgaande die de verdachte van het onder twee te lastig legde, het aanzetten tot haat en of discriminatie als niet wettig en overtuigend bewezen te worden vrijgesproken. Dan de beoordeling van de uitlating van 12 maart 2014, feit 3 op de telastlegging. De verdachte heeft op 12 maart, evenals op 19 maart, de woorden minder Marokkanen gebruikt. Wanneer het gebruik van deze woorden in de uitlating van 12 maart als geheel nauwkeurig worden bekeken, valt echter op dat de verdachte met zijn uitlating alleen maar het stemgedrag beschreef van de mensen op de markt, die hij tijdens het flyeren voor zijn partij had gesproken. Die mensen stemmen op een stad met minder lasten en als het even kan ook wat minder Marokkanen. Voorts stelt het Hof vast dat de verdachte de uitlating deed in het kader van een televisieinterview op straat te midden van de bezoekers van de markt, welk interview direct voorafgegaan werd door het flyeren en aanvankelijk alleen werd gehouden met de fractievoorzitter van de Haagse afdeling van de PVV, en kort daarop met de verdachte en de Haagse lijsttrekker samen. Uit de vraag van de verdachte na het interview aan zijn partijgenoot Van Klaveren of hij dit wel zo kon zeggen, leidt het Hof af dat de uitlating onvoorbereid was en niet van tevoren was doordacht.
Het Hof is gelet op voornoemde feiten en omstandigheden van orde dat de uitlating van 12 maart 2014 bijzonder door de gebruikte bewoordingen, de vorm waarin en het moment waarop deze werd gedaan, de strekking miste om de eigenwaarde aan te tasten van een hele groep of om die hele groep in diskrediet te brengen om de enkele reden dat die groep van een bepaald ras is. Het Hof acht daarom niet wettig en overtuigend bewezen dat de verdachte zich met zijn uitlating op 12 maart 2014 schuldig heeft gemaakt aan groepsbelediging. Daarvoor wordt de verdachte dus vrijgesproken. Wat is er nu dan bewezen verklaard en wat is de kwalificatie? Voor de uitlating van 19 maart 2014 komt het Hof tot een bewezen verklaring van groepsbelediging. De exacte tekst van de bewezenverklaring en de kwalificatie die daaraan gekoppeld is, dat kunt u teruglezen in het arrest. Dan de strafbaarheid van de verdachte, van het bewezenverklaarde. Met de bewezenverklaring van groepsbelediging voor de uitlating op 19 maart dient vervolgens nog te beoordeeld te worden of het bewezenverklaarde ook strafbaar is. Daarvoor dient het Hof na te gaan of een veroordeling van de verdachte ter zake van groepsbelediging in strijd is met zijn recht op vrije meningsuiting. Dat onder andere wordt beschermd door artikel 10 van het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens. Het Hof heeft in het arrest een aantal overwegingen gewijd aan de beantwoording van deze vraag. Het gaat nogal ver om deze hier in zijn geheel voor te lezen, maar het komt erop neer dat het Hof van oordeel is dat een veroordeling van verdachten voor groepsbelediging in dit geval gerechtvaardigd is uit de hoofde van het tweede lid van artikel 10 van het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens. Het Hof is daarom van oordeel dat schending van dit artikel hier niet aan de orde is, zodat nu ook verder geen omstandigheid aannemelijk is geworden dat die strafbaarheid van bewezen verklaarde uitsluit, bewezen verklaarde strafbaar is. Het gaat dus om een strafbaar feit en de verdachte is strafbaar. Welke straf of maatregel moet nu volgens het Hof worden opgelegd? Daarvoor heeft het Hof gelet op de ernst van het feit, de omstandigheden waaronder dit is begaan en de persoon en de persoonlijke omstandigheden van de verdachte. Het Hof heeft in het bijzonder nog het volgende meegewogen. De verdachte heeft zich schuldig gemaakt aan, kort gezegd, belediging van een groep mensen, Marokkanen in Nederland, wegens hun ras. Door aldus te handelen heeft de verdachte de eer en waardigheid van deze groep mensen aangetast. Uitspraken als bewezen verklaard kunnen een bijdrage leveren aan polarisatie binnen de Nederlandse samenleving, terwijl juist in onze democratische, pluriforme maatschappij het respecteren van de ander, met name van minderheidsgroepen, van groot belang is. Krenkende uitlatingen worden weliswaar tot zekere hoogte beschermd door het recht op vrijheid van meningsuiting, maar de verdachte is in dit geval te ver gegaan. Hij heeft zich aldus schuldig gemaakt aan een strafbaar feit. Dit betekent dat in beginsel oplegging van een straf of maatregel dient te volgen. Bij het bepalen van die straf of maatregel dient het Hof ook de bijzondere persoonlijke omstandigheden van verdachte in aanmerking te nemen. De verdachte is een democratisch gekozen volksvertegenwoordiger, fractievoorzitter en leider van de PVV. Hij heeft de bewezen verklaarde uitlating in die hoedanigheid gedaan. Het Hof laat hierbij zwaar meewegen dat de verdachte, zoals hij ook nog eens ter terechtzitting heeft benadrukt, reeds lange tijd wegens het uiten van zijn partijpolitieke standpunt wordt bedreigd en om die reden onder zware beveiliging moet leven. De verdachte betaalt zo zelf al jaren een hoge prijs voor het uitdragen van zijn mening. Ook op het strafblad van de verdachte staan geen veroordelingen. Het Hof stelt tot slot vast dat de redelijke termijn als bedoeld in artikel 6 van het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens is overschreden. Het Hof zal gelet op de hier na te nemen beslissing evenwel met de enkele constatering van deze schending volstaan en hier verder geen consequenties aan verbinden. Resteert de vraag, gelet op voornoemde feiten en omstandigheden of met de oplegging van een straf of maatregel aan de verdachte, bijvoorbeeld met de oplegging van een geldboete zoals door het Openbaar Ministerie is gevorderd, nog een strafrechtstoepassing na te streven doel wordt gediend. Het Hof is alles afwegende van oordeel dat dit niet het geval is. Het Hof acht het dan ook raadzaam te bepalen dat met toepassing van artikel 9a van het Wetboek van Strafrecht aan de verdachte geen straf of maatregel wordt opgelegd.
Dan hebben we nog de vorderingen van de benadeelde partij. Partijen. Een drietal benadeelde partijen heeft eerst in hoger beroep opgave gedaan van de inhoud van hun vordering en zich als benadeelde partij gesteld. Een benadeelde partij kan zich niet pas in hoger beroep voegen. Het Hof zal deze benadeelde partij daarom in hun vorderingen tot schadevergoeding niet ontvankelijk verklaren. Wat betreft de overige benadeelde partijen overweegt het Hof als volgt. De benadeelde partijen hebben gesteld dat ze ten gevolge van de te last gelegde uitlatingen van verdachten materiële en of immateriële schade hebben geleden. Wat de immateriële schade betreft wijzen zij op de psychische gevolgen die de uitlatingen bij hen of hun achterban teweeggebracht hebben, zoals spanningsklachten, gevoelens van angst en stress, slapeloze nachten, gederfde levensvreugde en het gevoel dat zij niet meer welkom zijn in Nederland. Enkele benadeelde partijen hebben daaraan toegevoegd wegens klachten van depressieve aard psychiatrische behandeling te hebben gezocht. De wegens immateriële schade gevorderde bedragen variëren tussen 1 eurocent en 20.000 euro. Een van de benadeelde partijen heeft terugname van de uitlating gevorderd en het maken van excuses. Een andere benadeelde partij heeft schadevergoeding gevorderd in de vorm van rectificatie. Naar het oordeel van het Hof levert de behandeling van de vorderingen van de benadeelde partijen, die door de verdediging zijn betwist, een onevenredige belasting op van het strafgeding. Reeds de vraag of en zo ja in welke mate de gevorderde schade telkens al als gevolg van alleen de bewezen verklaarde uitlating aan de verdachte kan worden toegerekend, vergt naar het oordeel van het Hof bij elk van de benadeelde partijen nadere toelichting, onderbouwing en of bewijslevering. Het Hof zal dan ook bepalen dat deze overige vorderingen op die grond niet ontvankelijk zijn in dit strafgeding en dat deze benadeelde partijen hun vorderingen slechts bij de burgerlijke rechter kunnen aanbrengen. Het Hof neemt ook een beslissing over de door partijen in verband met deze vordering gemaakte kosten. De beslissing van het Hof komt dus neer op het volgende. Het Hof acht bewezen dat de heer Wilders zich heeft schuldig gemaakt aan groepsbelediging op 19 maart 2014... Het Hof zal hem daarvoor geen straf of maatregel opleggen. Van de overige feiten wordt hij vrijgesproken. De benadeelde partijen worden niet ontvankelijk verklaard. Dit is de uitspraak van het Hof. Zowel de verdachte als, het Openbaar Ministerie hebben de tijd van 14 dagen om in cassatie te gaan, beroep in cassatie in te stellen. De zaak zal in dat geval door de Hoge Raad worden behandeld. En dat was het op dit moment. Ik dank u in ieder geval voor uw aandacht. En de uitspraken zullen nu worden uitgereikt door de griffier.